Welkom weerom bij de bespreking van de 122e psalm, een Pylgerliet. We binnen begonnen en we hebben gezien dat er 2 delen binnen in deze psalm en ook dat er 2 lagen binnen. En de tweede laag heb ik neemt het pilgerperspectief. En van de tweede laag wil ik eigenlijk nog wat verder ingaan met 3 praktische dingen die we ook zelfs ervaren hebben in ons leven. In het eerste plek een verhaal over het bouwen van een huis. Welke huis zal ik bouwen? Ik wie een schoolmeester, eerst in Nederland en toen in Canada. En daar werk ik in een christelijke school. En de christelijke scholen in Canada krijgen in sommige provincies geen geld van de overheid om haar en daarbij te helpen. En zodoende wie het salaris net zo heel hoog en mijn vrouw wie drukte met ons ben. En toen dacht ik, hoe zal ik mijn eigen huis afbetalen kunnen? Ik moet er maar zo nadenken om mijn eigen huis te bouwen. En in Nederland leerde ik over een boek en dat boek ging over ondergrondse huizen van $50 en meer. En toen dacht ik, dat is de oplossing. Ik bestelde dat boek vanuit Amerika en ik weer er tegen mij in mijn schik, want ik dacht, dat kan ik wel betalen, dus dat moet ik maar bezitten. Alleen ik had nog een stukje groen nodig, dat ik zo'n huis opbouwen kan. En dit was mijn droom. En doet wie een paar jaar later in Canada wennen, toen zag ik daar in de bibliotheek een boek en dat heette Earthwood. Een handleiding voor het bouwen met stikken bern, cordwood masonry. En toen heb ik later ook een workshop bijwonen in Plattsburgh in New York State in Amerika, werd het huis Earthwood weer. En daar heb ik geleerd hoe ik mijn eigen huis bouwen kon van stukken bern. Een paar jaar later kreeg ik een kans om oude telegraafpijlen te kopen, doet ja de rails bijhouden van een oud treinspoor. En ik dacht, hier heb ik een begin van het bouwmateriaal. Ik weet hoe ik het doen moet. Ik ben nou druk om het bouwmateriaal binnen te krijgen. Nu moet ik later nog een stuk groen kopen en dan komt alles wel in water. Maar dat is net wat er waarde. Want mijn droom hier net de segen van mijn heilige God. Ik heb toen een boek voor God geschreven. En daardoor rekke ik mijn baan en mijn inkomen kwijt. Ik moest mijn droom zodoende opgaan. Ik moest het hout voedwan en wat er oorbleef verbannen als voortsmieten. Het wie een tiere vernederende ondervinding. En alles wat ik zoveel nocht aan hier van mijn toekomst, dat veroren alle keer in stof en reik. Maar God joeg mij toe een betere droom. Ik ben theologie studeren gegaan voor het werk van God. God woord dat ik zijn huis bouwen zou, terug leerlingen voor hem te maken. Ja, ik via uw nijtem, maar ik in uw tjoegenis naar oren ta. Nou, vanzelfs is het geen zonde om niet eigen huis te bouwen, maar voor mij wie het een aangot worden. En God woord dat ik zou bouwen aan zijn kerken, voor zijn koninkrijk. En daarom bracht er ons, mijn vrouw en ik, door naar China toe. Het tweede verhaal. China. Jezus is opstaan. In het tweede jaar in China wienen we een keer een weekend in Hongkong. En daar wie een Engelstalige krant en dat heet nog steeds de South China Morning Post. En kreeg op dat weekend om Paasgehennen hingen ze een weekend bijlage en daar stond deze foto op de voorkant van deze bijlage. En het verwijsde naar het hartartikel. Christ has risen.
En op het plaatsje zullen we de tempel van het communisme in Peking, dat Mao Zedong als een god aanbeden werd en door manig mensen nog steeds wordt. Maar nu staat Jezus hier op dit plaatsje op het plak van Mao Zedong. En Jezus, als het ware, zocht oer het plein van de hemelse vrede, als de vrede van God. En hij zocht naar de andere kant van het plein toe, waar het mausoleum, het graf van Mao Zedong is. En op dit plaatsje lijkt het dat Jezus daar zocht en zei: Mao Zedong, du bist der, maar ik liep je. En die koninkrijk van het communisme is der, maar hier in China bouw ik mijn koninkrijk. En dat zal altijd een staan houden. En de ondertitel van dit artikel weer: Jezus van Nazareth had nou meer volgelingen in China als de communistische partij. En als we dat zo kunnen we echt denken aan de droom die Daniel hier, waar een machtig standbeeld stond op een vlakte met een gouden holle in alle glorie. En dat wienen de koninkrijken van de wurdt, zat die komen zonen. Maar du zegt Daniel dat er een bolsteen aankwam. En die steen die losmaken werd zonder mensenhanden, die kwam del en die verbriezelde dat hele machtige grutte beeld. En maakte alle stikken. En daar kwam die steen en die groeide uit tot een grote berg. Het koninkrijk van God, wat voor altijd zal bestaan. Het tweede les waar ik over spreken wil is dan, hoe moeten we bidden? We hebben zo'n in het eerste part dat in alles binnen we afhankelijk van God en daarom moeten we om zijn segen bidden. Maar we moeten niet bidden, Heere zegen je us in al uw plannen, in uw hopes en uw ambities, maar help u te onderscheiden of uw ideeën en plannen volslijn overeenkomen met jouw plannen. Jou is de dominance om dat te doen als wie misschien de verkeerde kant uitgaan en dat wie in uw ijver, zelfs om hem te tjenen, uiteindelijk uw eigen ere, glorie en reputatie in gedachten hebben. Daarom moeten christenen en kerkenleiders net allerlei plannen, meidje en projecten bedenken voor de uitbreiding van personeel, gebouwen of programma's en dan bidden of God dat wil zegenen. Dat zou erop lijken dat wie God als een heidenske God gebruiken willen voor uw plannen en uw werk. Instead daarvan moeten we God vragen om ons altijd zo te leren dat we zien wil en wij onderscheiden kunnen. Op deze manier zullen we altijd evalueren en rijwijzen moeten om van koers te verhoren, zodat we net werken aan projecten die net in overeenstemming zijn met de wil van uw heilige God. En nou het pilgerperspectief van het tweede part. Ben van God, ben voor God. Hoewel de mensheid naar Gods beeld schepen is als zijn ben, had de mensheid hem zond de val van God aangekeerd. Doet Paulus in Athene weer, doet hier een toespraak voor atheïsten en pantheïsten. We lezen daarover in Handelingen 17. En toen wie Paulus het eens met haren dichters en zei dat ja Gods nakomelingen wienen, zijn ben. Maar hij beklamme echt dat ze krijg als de verlenen zoon haar hemelsgeheid ziekje moesten en waarom komen moesten naar haren heite God. Om hem die haar het leven, het ziekheljen en alle goede jaften doen had om met hem te leven en voor hem te leven. Wat hem kennen leert, zal dan weer kennen dat Jezus de ware Zoon van God is.
En als ze terug berouw en leeuwen zijn beloften accepteren willen, dan zullen ze met hem verzoenen worden als zijn wêrde ben. Daarnaast worden ze ook oproepen om vruchtbaar te wezen en leerlingen te maken voor zijn koninkrijk. We lezen daarover in Matthäus 28. Wie binnen Gods ben, als wie in het wêre leven leven en altijd de zonde die nog in ons leven deeltje willen. En dan worden we ook oproepen om ben te krijgen, maar in het eerste plek ben voor Christus. Die we dan leren moeten over God en Jezus en zijn liefde voor ons. Om ze zo ook op te brengen en te leren om haar en God te zoeken en te leven als de wêre ben van God. Nou zorgen we ook dat de apostels Paulus en benamen ook Johannes haar leerlingen benemen als us ben en us leven ben. En dat alles leidt me tot de conclusie dat uit het perspectief van de pilger die zocht naar het koninkrijk van God en het huis van God, dat zijn zegeningen echt vooral te vinden binnen als God us in us wandel en in us worden geestelijke ben, jouwt voor God en voor zijn koninkrijk. Laat us dan bouwen voor God en met Christus, want zijn koninkrijk zal niet misleren. Wie moeten Gods tjoegen wezen en wie worden oproepen om us ben en andere mensen te leren over God en ook om haar te houden aan het woord van Jezus en zijn apostels. En als we ons hart richten op het opbouwen van zijn kerken en zijn huis en zijn koninkrijk, dan willen we ook vechten voor trouw in leer en in leven. En dan richten we ons niet primair op ons eigen huis en ons eigen zaak en op ons eigen ben, maar dan willen we ons richten op het koninkrijk van God. En om ook volgelingen van Jezus te maken en haar te onderwijzen, waar wie maar de kans hebben om dit te doen, voor zijn glorie en zijn koninkrijk. Nu komen we bij de tweede laag, de conclusiezinnen. Als we de structuur van de psalm nog een keer bekijken, dan zullen we in de twee delen dat er zo'n beetje drie zinnen binnen die uitrennen op een climax. In het eerste plek zullen we, hij jouwt het zijn beminde in de sliep, als God jouwt zijn beminde de sliep. En in het tweede plek, ja worden net beskammen als ja met de vijanden spreken in de poatte. We gaan nog net zo volle let op deze twee zinnen. Dat eerst zullen we zien op de Heere jouwt sliep aan zijn liefsten. En het kan beide betutten, de Heere jouwt rest. Maar het wil ik zeggen dat we op de eerste plek zijn koninkrijk bouwen moeten en de rest aan hem oorlitten moeten in het betrouwen dat hij voor u zorgen zal. Het is nou nieuwsgierig dat het tweede deel van de titel verwijst naar Salomo als de schrijver. En Salomo, dat we schon hebben, weer de zoon van koning David. En zijn naam betekent Shalom. Maar de profeet Nathan zei zijn koning David dat de naam van zijn zoon Jedidja wezen zou, de leve zoon van God. En in het midden van de psalm vinden we een wichtige zin van belofte. God jouwt rest aan diejingen die er leef had. En in de prediker hoofdstuk 2 zeggen we wat hem aansteekt, die jou ter wijsheid, verstaan en vreugde, maar die hem tjensteert, die liet er moedsam garje en bienwaar brengen om het dan te jaan aan de man die hem aansteert. En just nou ook dat dit zo'n beetje hetzelfde boodskip is als wat we leren in de 122e psalm. Want in de psalm staat, aan wat God leef had, jouwt hij sliep en rest. En de oren zullen het werkje moeten voor een kwade belening. En in prediker 2,
aan wat God aansteekt, jouwt hij wijsheid, kennis en vreugde. De oren zullen het werkje moeten voor een kwatte belening. Maar waar binnen dan deze liefsten van God? Zat ik eerder zijn hier, God had net hetzelfde van alle mensen. Ja, hij wil dat wij het blijde boodschap brengen naar alle mensen toe. Want alle mensen binnen maken neffens het beeld van God. Maar trots de zonde binnen we daarbij voortgaan. En God wil echt dat alle mensen die het evangelie jaren bij hem komen. Maar toch is het zo dat er net dezelfde mate van genade jouwt aan alle mensen. De apostel Johannes neemde hem zelfs de apostel die Jezus leef hier. Maar hij zei net, als Petrus hier te suggereren, dat zijn eigen leefde voor Jezus groter weer als dat van de oren. Maar dat Johannes vernieuweren is oor Jezus zijn leefde voor hem. De twee vormen van leefde, de leefde van de mensen voor God en de leefde van God voor de mensen, binnen vanzelfs nauw verbonden. Als iemand de geweldige leefde van Jezus voor hem als haar werkent, waardeert en koestert, dan zal en moet dit resulteren in een diepe leefde voor hem. Een leefde die groter is als die voor iemand als wat dan ik. Wat Jezus zijn leefde begint te begrijpen en te waarderen, dan zal er graag, als de apostel Paulus, hemzelf opstellen willen als slaaf en schender van God en van Jezus. En dan is deze relatie met Jezus echt de grootste en meest wichtige in het hele leven. En dan kan er wis wezen dat God in alles wat er doet hem echt zegenen wil. Doet mijn vrouw en ik trouwden zo'n 45 jaar verleden, toen we dit is trouwtekst van Romeinen 8. Hoe zal hij, die zelfs zijn eigen zoon net sparen had, maar hem voor ons alle jaar opjoen had, us net echt alle dingen met hem jaan. Wils zonder gedwongen worden om te zien dat haar werk uiteindelijk om een nacht is en geen wêrde en bliuwende vreugde brengen kan, kunnen Gods liefsten tevreden wezen met haar vertrouwen in God en zijn verschijnings. De eersten zullen ijdelheid ontvangen, in het Hebreeuws sheva, en de laatsten zullen rest als sleep ontvangen, in het Hebreeuws shana. Er is nog één zin dat we ons oprichten moeten, en dat is deze laatste zin. Ze zullen net te schande komen als ze met haar vijanden in de moatte praten. De vorige zin spreekt over de lokzillige strijder die zijn koker vol had met pilken. En daarom hebben volle mensen haar afvragen waarom deze zin in het meervoudige is. En net gaat over één persoon, maar over meer. In een Nederfriese oorzetting zullen we dan ook dat het omzet is in het eenvoud. Maar de Wumkesbibel en de Hebreeuwse tekst broekt duidelijk de derde persoon meervoud. Maar als dat het geval is, waar binnen dat dan? Die de vijand bij de poorte moordje en mij haren impeteer gerne. En waar binnen het dan die net als konde horen te komen? En het beste antwoord lijkt te wezen de pilken in de hand van de strijder. De zwannen van de machtige strijder en de held. En als we dan letten op het pilgerperspectief, werd alle aandacht leidt op het huis van God en het koninkrijk van God, dan moeten we echt bedenken dat God hier centraal staat en dat God vaak echt de grote strijder is en de held die hier besprutsen wordt. Want God wordt beschreven in het Oude Testament
als de machtige strijder, die zijn vijand bestreedt om zijn glorie te garanderen en zijn koninkrijk te bouwen. Ik heb hier een stel teksten die dat zeggen. Ik zal een paar lezen hier. Exodus 15. De Heere is een strijder. De Heere is zijn naam. Jesaja 42. De Heere zal uitgaan als een machtig man en als een strijder zal hij zijn ijver opwekken. Als de pilken van de grutte strijders dan zijn zwannen binnen, dan binnen wie ook als zijn volgelingen dyjingen die zijn wapenrusting aanloeken. Dan leidt het ook verhannen dat wie belutsen wezen moeten bij zijn geestelijke strijd tegen de vijand. En dan benamen ook in het openbaar dat God u daarin stipje en versterkje wil. Eens, als zwannen en dochters van God worden wie verwachten en oproepen om Gods vijand te bestrijden. In de moatte, als lever in het openbare leven. Want zo wie het in het volk van Israël, dat in de moatte van Jeruzalem, daar wie het openbare leven. En vjochtjen betreft actieve belutsenens. Net geen minsken van vlees en bloed, maar geen de duivelske geesten en geen de vijand van God, de Satan, de draak, de duivel. En als dat zo is, en we willen daarin meedoen, dan kunnen we er op aan dat God bij ons wezen zal. En dat een dat het net vergeefs is, maar dat hij voor ons opkomt. Zodat we net te schande komen te staan. Maar als de kerk weigert het verriefelen en de legens van de slangen te veroordelen, dan kunnen we net hoopje vast te staan in een strijd van God. En dan zal de kerk ook weigeren om de waarheid te spreken in redende liefde. En zo zullen we in een heel soort plakken en landen en zelfs in de kerken dat men zegt dat het net in liefde is als we mensen wijzen op haar zonde en dat we haar zien laten de enige weg naar het eeuwige leven. Maar als de kerk daarin aanhaakt en daar net voor staan wil, dan zullen we zien dat de Heer van de kerk zal komen en zijn lampen wegnemen zal, zodat we in naam nog wel kerken van Christus binnen, maar in feite dat we dit net meer binnen. Maar ik zal bidden dat het ook staan houdst. Zelfs als kerken sibben als vrienden, dat maar heel wees vinden dat we dat dogge. Steen sterk met us Heer, want hij is de machtige strijder. En wat voor hem stiert en wat voor hem strijdt, die zal in een net beskammen worden. Halleluja. En hier wil ik nog een keervetting aan van wat we geleerd hebben in deze psalm. Het zijn maar 4 versen, maar er zijn een heel soort dingen die we hieruit leren kunnen. In het eerste plak, het eerste part, het eerste niveau. We moeten beseffen hoe afhankelijk we zijn van Gods zegeningen in alles wat we doen. En daarom moet al ons werk terugkrongen wezen met oprecht gebed. En met het pilgerperspectief, met het oog op ons doel in ons leven, dan moeten we zeggen dat in het eerste plak moeten we Gods koninkrijk bouwen en dat behouden. En dan zal hij ons voorzien van alles wat we nodig hebben, ook in ons leven en ons werken. We moeten bidden om Gods begeleiding in zijn word en door zijn geest. En reed wezen om ons eigen ambities en plannen in zijn dienst te stellen. Dat brengt ons naar het tweede part, het eerste niveau. We moeten ons ware waardering voor Gods giften in ben en bens ben opnieuw ontdekken. En dan ook opkomen
voor de bescherming van de onbenne popkes. En op het tweede niveau, in het pilgersperspectief, wie moeten goddelijk ouderschap en pakken en beppen wezen tieren serieus nemen in wurdt en dy't, om ek in ben en bens ben de liefde van God schijn te litten, zodat ja ek God kennen mij en ek hem lief hebben willen, om mij hem voor eeuwig te leven, tot zijn glorie. En dan het eerste pad, de conclusie. We moeten de bijsterbaarlijke genade van God volslijn waarderen en leven in liefdevolle dankbaarens en trouwe jerigens onder leer van Jezus en zijn apostels. En zo leven we dan als zijn liefsten en kunnen we ook wis wezen van zijn segen. En dan die eindconclusie, dat is van het tweede pad. We moeten uw toegenis in de openbare arena tieren serieus nemen. In dyjingen en in wurden, in wêryn't en in liefde. En wie worden opgeroepen om zo dyjingen te confronteren die leven als vijanden van Christus en van het evangelie. Ware liefde voor God en mijn mensen is dat we teruggaan bij het spreken van Gods waarheid. Wittende dat dit pijn zal veroorzaken dat de mensen begonnen binnen te harken naar de Satan. Wie hoegen en mij us net schamen voor us trouw aan Jezus Christus, want hij schamme hem net om in het openbaar aan het kruis te hangen, neken en bliuwend, in zijn zelfs opofferende liefde voor de heid en voor us. Halleluja. As the mountains surround Jerusalem, so the Lord will surround his people, and the scepter of wicked men shall not remain over the land.